Jo, bij mij varen, had je er wat zin in? Ja, prachtig. Wij hebben er zin in, joh. We hopen dat het droog blijft. Dat is het belangrijkste. Had je de Rijnkleer mij? Ja, zeker. Wat voor boot is het eigenlijk? Oeh, wat voor boot. Ik weet het zo niet, hier zo heet er. Een tjelk? Nee, weet het niet. Ik weet het niet, ik ken het zo verstaan van boten. Dit is een oude rivierklipper van bouwjaar 1913. En die is vroeger gebruikt voor zand- en grindhandel. Puur op de IJssel en op IJsselmeer en Rijn. En als we nou straks gaan varen, dan heb ik het liefst bij brugpassages of bij engtes waar ik zicht nodig ben, dat je dan zoveel mogelijk of hiervoor zit of in het verlengde van een mast, zodat ik bij jullie langs kan kijken. En ja, denk om je roer. Hey, denk om je roer, hè. Moet eens kijken. Het roer beneden. Ja, dat kan nou moeten. Wat gebeurt er allemaal? Was ja, even een situatie die niet goed ingeschat was, volgens mij. Bijna botsing? Ja, nou ja, je schaart wat bij elkaar langs. Maar gaat op zichzelf wel goed hoor, maar je moet even met elkaar even opletten. Ik vind het wel leuk. Ja, ik onder boten, ik vis het wel mooi en ja. Vind je het net slim dat het zo wordt rijdt? Nou, ik vind het net echt leuk, want ja, je wist helemaal wie het Wat zit hier mooi? Ja, lekker nou. Fantastisch. We hebben het van Radio Friesland en toen dachten we, daar we even heen. En wat ga je al je mij? Ja, een bakje koffie, een stukje koeken. Maar we hebben al een bakje hand, maar er zitten 4 bakjes in, dus we krijgen straks nog een.